Of is het Francis van Broekhuizen? De opera-diva moet slikken. Al haar concerten zijn afgezegd. Maar elk nadeel heeft zijn voordeel. Nu ontmoet ze Maarten in het echt. Welkom bij De Slimste Mens. Goedenavond en welkom bij De Slimste Mens met vanavond als debutant in de studio iemand met veel noten op haar zang. Welkom, Francis. Dan zing je met veel pathos. Nou, ik kan heel hard zingen en heel hoog en heel laag. Dus 112 decibel zonder microfoon is geen probleem. En dat helpt bij drama? Dat helpt bij drama, ja. De mensen zitten dus gillend in de zaal. Ja. 112 decibel? Ja. Dat is een straaljager. Ja, dat is heel hard. Ja. Ik ga het ook nu niet doen, want dat is ook niet coronaproof, te dichtbij. Maar het is hard, ja. Ja, ja. Maar om jou nou te vergelijken met een straaljager... Het zou, mijn moeder zegt, ik zit wel met wapperende haren in de zaal. Ja. Oh, dat wel. Ja. Als er geen vrouwen waren, dan zou al het geld ter wereld er niet toe doen. Dat zijn de woorden van een zekere Aristoteles. Een Griekse reder die ooit de rijkste man ter wereld was... en relaties had met twee beroemde vrouwen. Wat is zijn familienaam? Onassis. Dat is zeker Onassis. Nee, hij was met Maria Callas, mijn grote idool. Dat bedoel ik. En dat was een verschrikkelijk drama. Ja, hou maar op. Daar kan ik een uur over praten. Nog langer dan Maarten. Shangri-La is de naam van een paradijselijk oord... dat zich in het Himalaya-gebergte zou bevinden. Het is ook de naam van een liedje waarmee Nederland in 1988 meedeed aan het Songfestival. Wie zong dat? Ja, natuurlijk. Onze lieve Gerard Joling. Hoe hoog kom jij? Ik kan een hoge C halen. Aha, maar die hoge zee, hoe kom je daar dan? Ja, dat ligt een beetje aan... hoe kom je er? Hoe kom je er vanaf, laat maar zeggen. Maar ja, dat ligt aan de aria. Nee, maar kan jij nu zo even... Maar dat is geen zee, want ik moet... Daar zit hij ongeveer. Ja, ja. Maar Freek Vonk. Oh, ja, natuurlijk. Die man die zich door haaien in zijn arm laat bijten, toch? Ja. Ja, we hebben dat geval al meerdere malen besproken. Ja. Weet, ik sta pal achter de haaien. Francis, nou, finale, maar ik wist het woord niet. Oh, toch. Maar ik wil zo graag ook nog... dit was een droom, maar ik wil ook nog een keer aan 2 voor 12 meedoen... maar niemand wil met me mee, dus ik wil vragen... Maarten, wil jij bij mij eens opzoeken... Nee, ik denk het niet. Of vind je het, lijkt het je wat? Ik moet zeggen dat ik door aarzeling getroffen word. Echt waar? Ja. Ja. We gaan door met jou. Wat was een bijnaam van zowel Arjen Robben als Jari Litmanen? De man met de glazen benen. Nou ja, de man van glas. De man van glas. Ja, dat is het. Dat is goed. Wat weet u trouwens van de overgang? Oeh. Jeetje, nou, daar zit ik half in. Dat is de menopauze. Dat is heeft met hormonen te maken. Dat is voor vrouwen een ding. De overgang. Middelbare leeftijd. Pas. Er zit toch iets acultureels in de Nederlandse politiek. Hey, Laat dat iets maar weg. Ja? Ja, ik ben er echt heel erg in. Jij hebt actie gevoerd, hè? Ja. Ja, maar dat viel een beetje samen met ook Black Lives Matter. En wij deden het via het internet. En dat is, denk ik, ik weet niet of het heel veel mensen heeft bereikt... maar het is gewoon verschrikkelijk hoe hier gedacht wordt... vanuit de vooral rechtse politiek over cultuur in Nederland. Het maakt de indruk van onverschilligheid. Ja. Alsof het vrije... In Brabant wordt het nu gezien als vrije tijdsbesteding. Het is soms echt beledigend om te horen hoe wij worden bekeken. En we hebben wel echt heel een economisch zwaartepunt in Nederland ook. Maar daar wordt op de een of andere manier wordt dat altijd een beetje opzij weggemoffeld. Ja. Dus dat is jammer eigenlijk.
Jij bent een groot fan van Maarten van Rossum. Hè? Je hebt al zijn hoorcolleges. Ja. Ja. Wanneer luister je die af? Ik lig met Maarten in bed, maar ik ben ook een keer moest ik auditie doen in Salzburg. En daar ben ik heen gereden. En toen dacht ik, nou ga ik dat hoorcollege over Hitler aanzetten. Op weg door Duitsland. En dat was ontzettend leuk, want hij had het over Lebensraum. En dat Duitsland enorm groot is. En toen dacht ik, dat klopt helemaal, want ik rij me hier het Lazarus. En toen hij het over Berchtesgaden had, reed ik langs Berchtesgaden. En dat was een hele mooie rit. En dan heeft hij heeft ook die humor om te lachen, waar ik gek mee ben. En je hoort hem steeds koffie drinken, ook tijdens het praten. En het is... Mag ik dat zeggen? Geen woorden, maar daden. Ja, ja, precies. Hè? Letterlijk staat er daden, geen woorden. Ja, oké. Okay. Maar echte Rotterdammer zegt toch niet lullen, maar poetsen? Ja, maar ik heb een zwarte trui met Facta non verba erop. Dat heb ik bij Feyenoord gekocht natuurlijk. Ja, want ik wou zeggen, jij bent ook een Feyenoord-fan natuurlijk. Echt waar? Ja, echt waar. Oh, nou ben je nog leuker. En zing je dan ook mee? Ja, natuurlijk. Ja, zij kan het prachtig. Ja, ik zing niet zo goed als zij, hè? Nee, maar dit Hallo. Niets is sterker dan dat ene woord. Feyenoord. Oh, Feyenoord. Sorry, Koen. Nee, maar ik ben helemaal niet zo. Ja, het Van Gogh echt waardeloze verf gebruikte. Hmm. Een heleboel van die schilderijen zijn natuurlijk zwaar verkleurd. Die zonnebloemen, dat is tegenwoordig bruin verdord. Zat daar in zijn terpentine ook niet de medicijn voor de venerische ziekte? Dat weet ik niet. Ja, ja, want daar maakte hij het mee. Want hij was zo arm en dan kon hij niet goed vernis doen. En dan gebruikte hij zijn medicijn voor venerische ziekte daartegen. Ja, nou, zou ik best interessant. Ik sluit het helemaal niet uit. Hij was zo gek als een deur. Het is heel leuk gedaan. Ze hadden nog een liedje zelf bijgemaakt, geloof ik. En daardoor is de suggestie ontstaan dat... Ach ja. En hoe klonk het, zei je? Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President. Maar die seks heb ik niet. Nee, helaas. Zij oesde seks natuurlijk. Ja. Dat heb ik niet. Nee? Nee, niet zo, nee. Je vindt van niet. Nou, jij wel? Nou. Oh, nou. Nou. Ik vind wel dat je in de buurt komt. Ach, dank u. Ja. heb jij nog wat mantelzorg op je genomen in de loop der tijd? Nou, ik ben 15 jaar lang vrijwilliger geweest in Lourdes. En daar heb ik altijd met de zieken gesjouwd. En dat vond in ik heerlijk. In Lourdes? Ja. Nee. Ja, ik ben brancardière. Brancardière. En ging je dan met zo'n hospitaaltrein naar Lourdes? Jazeker, de langste trein die in Nederland mag rijden. En ik vertel altijd net voor we aankomen de mop. Ken je die mop van Maria en Jozef die op vakantie willen in de hemel? Nee. Die vertel ik voordat we aankomen. Zeg ik, Maria en Jozef die zitten in de hemel. En die willen er eens een dagje uit. Want nou, het is 2000 jaar op die wolk, word je ook een beetje gek van. En dan gaan ze naar hun zoon Jezus op kantoor. En zeggen ze, waar mogen wij een dagje eruit? Ja, waar wil je naartoe? Nou, zegt Jozef, ik wil graag naar een Nazareth kijken hoe mijn timmerwinkel erbij ligt. En dan zegt Jezus, dat is goed, maar ga je mee met pa? En dan zegt ze, nee, ik heb nou al zoveel gehoord over dat Lourdes. Dat zou ik zo graag willen zien, daar ben ik nou nog nooit geweest. Vind je hem niet leuk? Ja, ik vind hem ontzettend leuk, ja. Ja. Snap hij hem? Ik weet niet. Snap je? Hij is nogal stil. Jammer. Ja. Oh, nou begrijp ik het pas. Dat Maria daar ooit aan die kinderen is verschenen. Juist. Aan eentje, Bernard. Ah, maar kijk, kennelijk vindt Maria dat zelf ook onzin. Dat is het leuke van die mop. Oh, dat is even het relativeren. Nee. Maar daarna komen we gelijk die grot binnen. Nou ja, ik ben gelijk weg. Ik vind het helemaal heerlijk. We moeten er wel lang over nadenken. Ja, maar je hebt hem nou toch? Nu heb ik hem. Pas. Nog één. Francis. Rare lul. Trump. Nee. Sorry, pas. Staat niet op mijn... Nee. Of is het Francis van Broekhuizen? De finale week is voor de zangeres een van de spannendste dingen. Maar het is net als in de opera, bij twijfel gewoon heel hard zingen. Welkom. Wat weet u bijvoorbeeld van Lech Walesa? Polen, vakbondsleider, president, pas. Hup, Francis. Rinkel de Kink, Zonnetje in huis. Ja, zeg het maar. De Afsluitdijk, professor Lely,
De afsluitdijk, dat is in van Noord-Holland naar Friesland. Zuiderzee, IJsselmeer, pas. Hup. Jazeker, de eindstand is nu. Kijk toch eens even. Johan, 203 seconden. Huub, 1 seconde meer. 204 seconden. Maar Francis, ja, koninklijk. De slimste van de dag met 400 seconden. Jazeker. Ik had geluk, hoor. Ik had geluk. Is het Francis van Broekhuizen? De zangeres wil naar de grande finale. Daarop zet ze al haar kaarten. Maar als ze toch naar huis moet, dan wil ze eerst nog een selfie met Maarten. Of is het Huub Staal? Francis van Broekhuizen, welkom terug. Operazangeres en comedienne. Ik herhaal het nog maar eens. Je bent volgens mij een beetje de dark horse van deze serie. Hè? Vind je dat zelf ook? Nou, ja. En het was ook een ode gelijk aan Maarten. Ik denk, ik ga ook in het zwart. Ja. Maar wat is eigenlijk een dark horse? Ja, wat is een dark horse? Hè? Dat is iemand is dat die... verrassend of zo? Ja, zo... Ja. De... Oh, ben ik verrassend? Ja, dat weet ik. De long shot, zeggen ze in Amerika. Ja. Maar ja, mensen schrikken altijd 3 keer, hè? Dat zeg ik altijd. Als ik binnenkom, als ik me omkleed, als ik begin te zingen. Dus het is wel de story of my life. Mm-hmm. Ja. Ja. Zeg, je stuit vanavond als derde geplaatste Jurgen Rijman. Ja, ja, kom maar op, schijn maar uit. Daar heb je al eerder 2 keer van gewonnen. Ja, maar dat zegt nou niks natuurlijk. Ja, maar, dat zegt heel veel. Dat zegt heel veel. Met andere woorden, je bent op weg naar de halve finale. Oeh, ja, dat moet je allemaal niet zeggen, want ik krijg gelijk weer het water in mijn handen. Ja, draag je bij tropische temperaturen wel eens sandalen of slippers? Nee, dat kan echt niet. Sandalen of slippers, dat is verschrikkelijk gewoon. Ja. Een man op sandalen, ik wil niemand kwetsen, maar... dan ben je eigenlijk al een trut vanaf je tenen af. Ja, hoe zit het met jou? Nee, ik ben meer een connoisseur op snackbars. Aha. Ja, die heb je ook, want er zit heel veel verschil in. Hè? Ja. Maar ik doe tegenwoordig, omdat ik ben 18 kilo afgevallen... hè, de afgelopen 2 jaar, doe ik het in de airfryer. In de wat? In de airfryer. Oh. En dan is het zonder vet. En dan is het heel lekker ook. Ja. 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 Maar wel dan weer met klodders mayonaise. Dus ik weet niet of het veel scheelt. Maar... Nee, maar ja, goed. Dat... Ben je weer aangekomen dan? Nee, ik ben nog steeds op gewicht. Nee. Ja, nou ja, die mayonaise, dat kan dus wel. Ja, Jurgen, jij lijkt een mooie baard. Maar is dat voor een rol of gewoon omdat je het mooi vindt? Nee, het is voor een rol. Maar ben je er blij mee? Ik ben er heel blij mee, ja. Ja, ja, hij staat je goed, hoor. Ja, heel mooi. Oh, ik dacht met de rol dat je... Ja. Waarom vraag je mij nou niet over mijn baard? In de keel. Nou, je hebt van die oudere vrouwen die dat wel zo... Van ja, die... jij slaat mij over, maar dat is een toestand, hoor, als je haar te groeien hebt. Heb jij er al last van? Jazeker. En dan met zo'n pincet... Als ik niks doe, dan kan ik zo het circus in. Oh ja? Vrouw met de baard. Hup. Dan wordt het geen koude winter. Al vriest het nog zo hard. Ja, zeg het maar. Joop den Uyl, minister-president, PvdA, autoloze zondag, OPEC, oliecrisis. Yes. Ja. Nou, kijk, wauw. Dat is wel even een snelle rally. Tjonge. De eindstand is nu... Huub, 257 seconden, Jurgen, 287 seconden en Francis... Ja, ruim op kop. En dus de slimste van de dag met 402 seconden. Jij zit in ieder geval in de halve finale. Ja. Niet te geloven, joh. Wie of wie is de slimste mens? Is het Francis van Broekhuizen. Ze noemen haar Nicky Lauda. Hartscheuren is haar kwaal. Ze heeft ook last van baardgroei. Maar voor de rest is ze heel normaal. Welkom terug, Francis. De overtuigende winnaar van gisteren. Je bent on fire, dat dat dan zo mooi heet. Ja. En helemaal klaar om Astrid te verrassen met een koekje van eigen deeg? Ik durf het echt niet te zeggen, want ik ben echt bang voor haar. Oh ja? Ja, zij was mijn Waterloo, hè. Oh. Ja, want ik was al de hele tijd goed en toen kwam Astrid... Ja. Maar ik vind er achter de schermen is ze zo leuk en gezellig. En dan hier slaat ze je ineens knock-out. Hè? Ja. Dus ik ben echt bang voor je geworden, hoor. Ja. Maar ik kijk nu heel anders naar het journaal. Dat ja, ik wel maar nu dat je hebt gezegd, ze is mijn Waterloo... kijk ik ook in één keer heel anders naar Astrid. Hè? Ja, luister eerst, dan stel ik de vraag.
Het is Maarten, aan het eind van zijn leven was Beethoven stokdoof. Hoe kon hij dan componeren? Waarom vraag je dat nou aan Maarten? Waarom vraag je dat nou aan Maarten? Ja, hij zo. Nee hoor, doe het maar hoor, Maarten. Hij mag het vertellen hoor. Ja, maar ik snap het niet. Je kunt die muziek in je hoofd horen zonder dat je dat van buiten hoort. Hij weet het wel. Van binnen horen. Ja. Had jij hetzelfde antwoord? Tuurlijk. Ja. Maar hij weet veel, moet ik zeggen. Maar ja. het is waar. Je hoort de muziek in je hoofd. Daar hoef je niet voor te horen. Alleen, het is wel eng, want hij dirigeerde ook. En dat hoorde die niet meer. En dat was dat was voor hem heel moeilijk. Want hij kon het dus niet meer terughoren wat hij had bedacht. Maar ik vond het leuk dat je het aan hem vroeg. En hij weet het ook weer. Je moet maar zo denken, je krijgt daar toch geen seconde voor. Nee, helaas, dat dan weer niet. Eigenlijk. Want Astrid is nog steeds. Ja, joh, laat natuurlijk. Francis, voor jou de laatste galerij. Een cactus. Een varen. Een pas. Een rode... Nee, een... God, dat weet ik allemaal niet. Pas. Een vetplantje. Viooltje, pas. Pas. Weet ik niet, pas. Pas. Nee, pas. Nog zes, Jurgen. Soorten kaalplanten. Deze hebben jullie gemist. Het kaapsviooltje. Ja, jij zei viooltje, maar het moest kaapsviooltje zijn. En de gatenplant. De gatenplant. Ja. Olifantsoor. Dat zijn ze dan. Jij hebt geen pannenkoekenplant thuis, hè? Nee, ik ben heel slecht in... Ik heb geen groene vingers. Als ik bloemen krijg, zijn ze na een dag dood. Ik kan er niks mee. Astrid, wat weet je van Michael van Gerwen? Dartkampioen, komt uit Den Haag. Pas. Jurgen? Heeft in Engeland gespeeld. Daar heeft hij de 180ste gegooid. Van Gerwen, dat is toch een bijzondere man. Was hij ook tramchauffeur in het dagelijks leven? Hij heeft Barney volgens mij weggespeeld. Is wereldkampioen darten geworden. Zo. En heeft, even kijken, wat heeft hij nog meer gedaan? Jezus, hé. Van Gerwen, hij is jong. Hij was jong. Komt uit Groningen, Friesland, uit Drenthe, Arnhem, Rotterdam, Amsterdam. Waar komt hij allemaal vandaan, die man? Ik heb geen idee. Even kijken, hoor. Van Gerwen, Van Gerwen, Van Gerwen, Van Gerwen, Van Gerwen. Pas. Jurgen, je neemt risico. Ik neem risico. Je neemt risico. Ja. Ja, hij is wereldkampioen dus geworden. Mighty Mike werd hij ook genoemd, ja. En hij komt uit Noord-Brabant. Ah, had dat maar die moest ik nog noemen, ja. En hij is kaal. Ah, dat was ook nog wel een interessant detail. Ook. Ja. Jurgen, je moet nu binnen 3 seconden wel 1 goed antwoord geven. Dat kan natuurlijk, maar ja, dan moet je je niet vergissen. Voor Francis geldt hetzelfde. Maar ja, Jurgen mag beginnen. Ja, hij speelt het tactisch, hè. Het is, ja. Dat betreft is die onverbiddelijk. Ja. Keihard is die. Hè? Vind je niet? Ja, ga maar, want ik lig er toch al uit. Het hangt ervan af wat de vraag komt. Jurgen, wat weet je van Stefano Keizers? Stefano Keizers is een muzikant, zanger en pas. Ja, sorry. Nee. Hij is een cabaretier. Jurgen! Ja. Je stond op winst. Stefano Kerkje. Stefano. Oh, ja, Jurgen, ja, je kreeg wel kou. Ik krijg hier gewoon een hartaanval. Ja. Waarom doe je dat? Omdat ik het je gun, schat. Oh, schat. Ja. Oh, kijk. Oh, ik ken wel jonken gewoon. Net geen podiumplek. Net geen podiumplek, nee. Nou ja. Maar ja, je bent toch de nummer 4 van deze serie. Dus je kunt zeggen dat je het hartstikke goed hebt gedaan. Je hebt... Of is het Francis van Broekhuizen? De zangeres kon wel janken en kreeg bijna een hartaanval. Ze overleefde nip de halve finale. Wordt zij koningin van het bal? Welkom terug, Francis. Dag, Philip. Ja, daar zit je dan in de grande finale. Hè? Hoe is het? Ik begrijp er helemaal niets van. Wat is je gemoedstoestand? Heel verward. Ik heb 1 keer eerder in een finale gestaan. Dat was bij het
Deutekom-concours. En ik weet wat voor prijs ik daar heb gewonnen. En ik denk dat dat vandaag ook weer gaat worden. Oh ja, wat was dat toen? De derde prijs. Ja. De derde prijs. Ja, want dit zijn journalisten. Die zitten de hele dag, zien die alles wat jullie laten zien. En ik ben ook gewoon wel eens aan het werk natuurlijk. Aan het zingen. Hè? Jullie, dus het is ik vind het wel pittig, hoor. Dit lijkt toch wel een beetje op valse bescheidenheid. Want je hebt zo goed gespeeld tot nu toe, hè? Dat wel, maar ja, je weet het nooit. Je kan ineens onderuit zakken, hè? Ja, natuurlijk. Welkom terug. Ga door met jou voor 10 seconden. Op de begrotingstop van de Europese Unie in Brussel in februari dit jaar nam Mark Rutte een goed boek mee om de tijd te doden. Het was de biografie van een beroemd componist. Van welke componist? Frédéric Chopin. Ja. Als een ster door een ander hemellichaam wordt bedekt, geheel of gedeeltelijk, spreken we van verduistering. Wat is een ander woord uit de astronomie voor verduistering? Een eclips. Ja, dat is een eclips, ja. Voor 10 seconden, Francis. Oh, Den Haag, mooie stad achter de duinen. Is een bekend lied van de artiest Harry Klorkenstein. Wie gaat er schuil achter deze artiestennaam? Oh, ik dacht Harry Jekkers, maar dat is. Ja, dat is goed. Oh, ja. Ach. Ja, het is het volkslied van Den Haag. Jazeker. Ken jij het helemaal? Oh, Den Haag, mooie stad achter de duinen. Lange poten, dingen en het plein. Schilderswerk en het plein. Oh, Den Haag, ik zou met niemand willen ruilen. Ik zal gaan huilen als ik geen Hagenees zou zijn. Mooi hoor. Ja. Schitterend. Ja. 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 Raad, zo vertrouwde onze koning de comedian onlangs toe. Hoe heet deze filmreeks waar binnenkort het derde deel van uitkomt? Bombini. Iets met Bombini. Bombini Holland. Ja, dat is goed. Ja. Voor 10 seconden. Het bubbelbad, zoals wij dat kennen, danken we aan een Italiaans-Amerikaanse uitvinder. Hij ontwikkelde een bubbelbad met waterstralen voor zijn zoon, die leed aan reumatoïde artritis. Oh. Hoe heet deze uitvinder naar wie dit bad is vernoemd? Jacuzzi? Ja, Candido Jacuzzi heet. En dan zou het eigenlijk moeten zijn Jacuzzi. Dan zeggen we het eigenlijk altijd verkeerd. Is het met 2 zetten? Ja. Ja, dan is het Jacuzzi. Ja. Francis, voor jou de derde puzzel. Appelmoes, strak in de verf. Vernislaag. Je knie als een knipmes buigen. Lak aan iets hebben. Vergaan met man en muis. Ja. Kijk eens. Astrid, 156 seconden. Jeroen, 160. Jullie staan praktisch gelijk. En Francis gaat op kop met 205 seconden. En we gaan door naar de vierde ronde. Mona Lisa. Meisje met de parel. Dat is schepping van Adam. Dit is Botticelli, Venus van Botticelli. Pas. Dit is de kus van Klimt. Pas. Dit is de aardappeleters. Pas. Kijk, zeg het maar. De geboorte van een reuzenpanda. Burger Zoo. Dierenpark Amersfoort. Godverdorie. China. De panda's komen uit China. Er zijn er nog maar 3 over. Baby panda, ze heette Ping Pong en Pong. Pas. Jeroen en Francis, ja, je had het voorspeld dat je derde zou worden en je bent derde geworden. Ja, er moet ook niet met panda's komen. Ik weet niks van flora en fauna. Krijg ik nou een Olympisch diploma? Je krijgt brons. Oh, brons. Je hebt het fantastisch gedaan. Je was een ontzettend goede kandidaat. Maar ja, we moeten helaas afscheid van je nemen. Dus, helaas. Heel veel succes. Even applaudisseren vast. Zeker. Ja, wat dacht je? Dank u wel. Ik vond het heel eervol. Ja, nou niet alleen maar. Jij hebt het fantastisch gedaan. Dank u wel. Zonder meer. Astrid moet 3 goede antwoorden geven. En ze mag beginnen. Maar ja, is ze in staat om die 3 goede antwoorden te geven? Anders heb jij genoeg aan 2 goede antwoorden. Astrid. Dit is een cruciaal moment. Ja, ik ben me ervan bewust. Wat weet je?
van fish and chips? Fish and chips, dat is een Brits gerecht. Het wordt meestal geserveerd in een krant. Het is eigenlijk met... Ja! Oh! We hebben een winnaar! Een winnares zelfs! Astrid Kersenboom! Afaan! Geweldig! Nou ja, je moet maar zo denken, Jeroen. De NOS heeft gewonnen.